Quitty, Quitty, kom eens hier. Quitty. Kom maar. Ga jij met een andere? It's time to redefine a woman's worth where there's love. You don't know what we're capable of. Hoe is het? Fantastisch. Kom op. Ai, zachtjes. Zachtjes, dat mag niet. Oh, wat ben je ook een vriendje. Hé, papi. Jij bent de oproepkraaier hier. Kom maar zelfs. Niks aan de hand. Hoeveel beesten heb je er op het moment ongeveer? 11 peren, nou, 5 honden nou. Koe, 5 varkens. Nou, heel veel katten. Dat zeggen we niet hardop, hè? Maar bedoel, het wees met de gemeente en dat soort dingen. Je weet, hey, doe lief. Lief doen. Maar kerst hem de orde hier een beetje bewaren? De wat? De orde? Ja, dat gaat heel goed. Het is op een of andere manier dus dat werkt dat hier altijd, wat er ook bij komt, wat voor beest er ook bij komt. Ninjo die was, die pakte kippen en katten, zeiden ze. Nou, hij loopt met de kippen en de katten samen in bed of in een mand te slapen. Dus ja, op een of andere manier gaat het hier altijd goed. En, maar dat zeg ik ook tegen ze. Hè? Van, of we doen het samen of niet, want anders werkt dat niet. Hè? Dan maak eens duidelijke afspraken, mooi ze. Ja. Ik ga er dan even voor zitten en ik zeg, welkom in Normus Universum. Maar er zijn een aantal regels. We leven hier met z'n allen. En dat moet in vrede. Nou, dat werkt. Lars, nu is het klaar met jou. Denk erom hoor. En kerst het een beetje rooien? Nou ja, dat is wel heel moeilijk natuurlijk. Ik bedoel, het werk is er niet een overvloed. Dus het is wel moeilijk. Maar nou ja, het zijn natuurlijk een aantal hele lieve mensen die nou voor mij een actie begonnen zijn. Nou, kijk eens. Onze poster. Help Norma. Ja, nou, hoe vind je die? Nou, hallo. Kom op. Wat een wereldje in het, jongens. Ja, Anneke. Het lipstick, ik een lipstick. Oh, wat leuk. Ja. Ik ben al jarenlang zit Norma mij in kopje. Ik denk dat vind ik een wereldvrouw. Voor mij is een oervrouw. Toen heb ik op een gegeven moment een link van haar. Dus heb ik op Facebook, gewoon op Facebook geplaatst. En heb ik boven gezet. Ik wil heel graag wat voor haar doen. Nou, er was net weer wat voor reacties. Had ik toen kreeg van. Dat doen wij al mooi. Ik ging naar het WTC Hotel en we kregen de foyer gratis aan van een benefietvoorstelling en een concert. Alle artiesten, die twee, de Howdy Boys, Danny Panadero, Griet Wiersma. Nou ja, alle hele bekende artiesten. En zij is dit eigenlijk, het is eigenlijk een echt een feestje. Maar zo probeer je dus heel te helpen voor Norma? Ja, we hebben dus die stichting nou, dat is nou al in Roen. En de mensen die kunnen donateur worden. En dat kost zo'n heel euro per jaar. Dus dat proberen we geld in te zamelen. Nou, dit is natuurlijk fantastisch. Ik bedoel, dat is hartverwarmend. En dan weet je gewoon, nou, nog steeds niet precies wat je moet zeggen. Er zit nou een hele stichting dus achter die. Ja, dat is ongelooflijk. Ja, dat is echt ongelooflijk. Dat is zo'n geweldig gevoel. Maar wat ook gewoon zo'n geweldig gevoel is, dat er dus een heleboel mensen willen dat het gewoon anders gaat. Dat we het anders doen met dieren. En nou ja, we zijn zo'n ontwikkeld volk. En als dan zie je wat er allemaal gebeurt en hoe mensen met de beesten omgaan. En ook met de medemensen omgaan. Dat betekent dus dat heel veel mensen denken van het kan anders en het moet ook anders. Dus ja. Dus. Maar dan komt de winter wel terug nou? Nou ja, met dit soort ladies van staal achter mij zit ik er niet over in.